Preventief fouilleren in Vlissingen is niet meer nodig, vindt de gemeente. Die wil inzetten op andere manieren om geweld tegen te gaan, zoals anonieme meldingen. Anonieme meldingen hebben de politie de afgelopen tijd enorm geholpen om meer zicht te krijgen op criminaliteit. En dat heeft geleid tot meerdere invallen waarbij drugs en wapens zijn gevonden. En verder in deze Zeeland nu. Waar komt toch die watervervuiling vandaan? En dit oudje is weer zo goed als nieuw. Goedenavond. Gemengde reacties in Vlissingen over het stoppen met preventief fouilleren om geweld tegen te gaan. Een deel van de stad was door burgemeester Bas van den Tillaar tot veiligheidsrisicogebied verklaard. Morgen stopt die maatregel omdat het weer rustig zou zijn. Zo zijn er geen schietpartijen meer geweest. Maar over dat besluit zijn de meningen verdeeld. Nou ja, ik moet zeggen dat ik het niet bepaald veiliger vind in Vlissingen. Dus ik ben het er niet helemaal mee eens, helaas. Maar goed, wat hebben we erover te zeggen? Nou, ik denk, als hun dat weten dat dat veilig is, gelijk doen. Ik heb geen probleem met niks. Ik voel me normaal. Het is nu vrij rustig in Vlissingen. Dus ik hoop dat dat goed gaat. Maar ja, we hebben hier wel meer gekke dingen meegemaakt. Er gebeuren nog steeds rare dingen hier. Dus wat mij betreft zouden ze het voor mij wel iets mogen verlengen, zeker. De gemeente en de politie zien dat er nog steeds wel incidenten zijn. Dus ze gaan niet stilzitten. Maar ze gaan inzetten op andere maatregelen. Ik denk aan meldmisdaad anoniem, waarbij onze eigen inwoners verdachte situaties melden en de politie die daar prima onderzoeken op kan draaien. Die campagne heeft de afgelopen tijd heel goed zijn werk gedaan. We hebben een nieuw schoolconvenant samen met de onderwijsinstellingen afgesproken. Dat soort maatregelen doen op dit moment ook hun ding. En voel jij je veilig in Vlissingen als je gewoon rondloopt? Ik zelf wel, maar ik denk heel veel anderen niet. Wat ik ook om me heen hoor. Bijvoorbeeld ouderen die zich toch niet heel erg veilig voelen op straat. Ja, dat is natuurlijk niet echt mooi. Ik heb me nooit onveilig gevoeld. Nee. Heerlijk, fijn om te wonen. En ik praat erover verder met Mercy Kamermans. Ja, Mercy, gemengde reacties dus op straat. Maar hoe wordt er vanuit de politiek gereageerd? Nou, de oppositiepartijen die reageren wel sceptisch. Zo zegt Pim Kraan van de POV bijvoorbeeld, ja, als je die kraan weer openzet, ja, dan komen er automatisch ook weer meer incidenten. Ook Lilian Jansen van de SGP, die is kritisch. Zij vindt het eigenlijk nog te vroeg om deze maatregel nu af te schaffen, omdat het ook een gevoel van veiligheid geeft. Maar de coalitiepartijen, die hebben zoiets van, wij geloven dat de mensen die er verstand van hebben weten wat ze doen en dat dat goed is. Ja, die staan er dus achter. Als we nou kijken naar de feiten in het afgelopen half jaar, zijn er dan veel incidenten geweest in Vlissingen? Ja, het aantal schietincidenten is zeker fors minder geworden. Maar dat betekent natuurlijk niet dat alle problemen waar Vlissingen mee worstelt zijn opgelost. Ja, Vlissingen heeft gewoon te maken met daklozen, verslaafden, drugshandel, mensen met verward gedrag. En als je dan gaat kijken gewoon naar het lijstje wat wij hebben bijgehouden afgelopen half jaar, zie je toch ook echt wel explosies, overvallen. En er zijn ook heel veel invallen geweest van de politie in woningen, waarbij ook echt veel drugs en wapens werd aangetroffen. Maar ja, dat preventief fouilleren was natuurlijk echt gericht op die schietpartijen. En dat is verminderd. Ja, en die maatregel stopt dus morgen. Hoe gaat het daarna verder? Ja, de burgemeester heeft wel heel duidelijk gezegd, zodra die schietpartijen weer toenemen, dan haal ik dat gelijk weer uit de gereedschapskist. En dan gaan we gewoon weer dat veiligheidsrisicogebied instellen. Mercy, dankjewel. Het oppervlaktewater in Zeeland is op veel plekken nog te vervuild. Zo worden er bijvoorbeeld nog restanten van bestrijdingsmiddelen gevonden die al tientallen jaren zijn verboden. Om erachter te komen waar deze stoffen vandaan komen, is vandaag het startschot gegeven voor een nieuw onderzoek. In Collijnsplaat is vanmiddag het project Schoon Water Zeeland gestart. Met een eerste watermonster gaan de provincie, waterschap en landbouworganisatie ZLTO onderzoeken welke gewasbeschermers er in sloten terechtkomen. Dat gebeurt in de buurt van 45 vrijwillig meewerkende boeren door heel Zeeland. Ik ben heel erg benieuwd hoe er eventueel resten van gewasbeschermingsmiddelen in het oppervlaktewater terechtkomen. En als die daar terechtkomen, wat kunnen we dan vervolgens eraan doen om ervoor te zorgen dat die middelen niet in het oppervlaktewater terechtkomen, maar gewoon binnen het perceel blijven. Dat gebeurt onder andere met een coach waar iedere boer mee samenwerkt. Elke maand wordt er een watermonster genomen langs het perceel. Is daar iets in te vinden, dan gaan de coach en agrariër samen aan de slag om de vervuiling te voorkomen.
En ik denk dat ondernemers en boeren heel erg gemotiveerd zijn om ervoor te zorgen dat die middelen niet in de sloot komen. Want we weten allemaal, als er te veel teruggevonden worden in de sloot, dan raken we ze misschien kwijt en dat willen we niet. Het project moet bijdragen aan schoner water in Zeeland. In 2027 moet het water namelijk voldoen aan de Europese normen. Naar aanleiding van de onderschepte lading coke in de haven van Vlissingen zijn 4 mannen aangehouden. Alle 4 de verdachten komen uit Zuid- en Noord-Holland. De politie kwam het netwerk een half jaar geleden al op het spoor. Verder onderzoek leidde naar 2 grote vangsten. Die van afgelopen weekend in Vlissingen en een van vorige maand in de Rotterdamse haven. En verkeer over de Zeelandbrug moet vrijdagavond en zaterdag rekening houden met een afsluiting en vertraging. In de nacht van vrijdag op zaterdag is de brug helemaal dicht en zaterdag overdag is 1 rijbaan afgesloten. De provincie gebruikt de afsluiting om te kijken hoe de schade aan het beweegbare deel van de brug zich ontwikkelt. In het stalen brugdek zitten scheuren en die moeten verholpen worden. Maar voor deze klus heeft de provincie nog geen aannemer gevonden. En dan, nog een week. Dan mogen we namelijk naar de stembus voor de gemeenteraadsverkiezingen. Opvallend is dat er uiterst rechts deze keer veel meer te kiezen valt in Zeeland. Ik praat erover verder met Ariana Lafort. Ja, uit wat voor partijen kunnen we dan zoal kiezen? Nou, in Terneuzen heb je de PVV. Forum kennen we ook al. Die doet mee nu in 4 van de 13 Zeeuwse gemeenten. En nu heb je ook BVNL die mee gaat doen in 5 van de 13 Zeeuwse gemeenten. Ja, BVNL staat voor Belang van Nederland. Het is de partij van Wieberen van Haga, ex-VVD. Was destijds fel tegen de coronamaatregelen. En wil nu ook een asielstop. En dat trekt nieuwe mensen. Kunstenaar Dennis Wood is BVNL-lijsttrekker in de gemeente Hulst. Hij runt in Nieuw-Namen in 1 pand onder meer een parketpunt, een café, een kringloop en kunstgalerij. En daarnaast schrijft Wood carnavalsliedjes, zoals deze. U houdt van carnaval? Ja, niet om zelf te drinken, maar mee te doen, maar wel om te zien ook. De wagens en de inzet. U gaat ook nog eens de politiek in. Heeft u daar wel tijd voor? Ik ga het wel proberen om tijd voor te maken, ja. Wood vindt dat er nu veel misgaat in de politiek. Je moet meer OZB gaan betalen. Weet je, alles gaat omhoog. Er worden ook fouten gemaakt. Verkeerde bouwontwerpen. Ik denk, ja, waarom bouwen ze die bocht zo en waarom doen ze dat niet? Ja, ik denk dat ze dat niet goed bekijken. In de gemeente Veren is Tineke Bulder lijsttrekker. Ze beheert met haar man het dorpshuis in Vrouwenpolder. Zo, en een kopje koffie erbij. Bulder was ooit in Gelderland statenlid voor de PVV. Samen met Marjolein Faber, de latere PVV-minister voor asielzaken. Dat waren heftige tijden. Ik stond op de lijst van IS, dus er waren best wel heftige dingen. U stond op de lijst van IS? Hoe bedoelt u dat? Nou, gewoon zo'n moordcommando. En toen heb ik de politie gebeld en toen is daar meteen actie op ondernomen. Ik had in de tijd van de PVV... Het was een Arabische website? Ja, nee, gewoon iemand belde mij op en die zei... Tineke, pas op, je staat op die lijst. Nou, dan gaat de politie daarmee aan de slag. Ook in het programma van BVNL is een asielstop een belangrijk punt. Opnieuw dus een extreemrechtse partij voor Bulder? Ik ben niet extreem rechts. Ik ben realistisch rechts. En ik denk dat er heel veel mensen realistisch rechts zijn. Die zien ook wel dat het anders moet in Nederland. Wij kunnen niet de hele wereld opvangen. Dennis Wood sluit zich bij haar aan. Er is geen plaats meer in Nederland. Nederland is een stip op de wereldbol. Hier de wereldbol. Nederland, dan kun je Nederland helemaal niet zien. En dat is zo jammer dan. Hè. Er zijn toch meer grote landen waar ze naartoe kunnen gaan. Maar ja, het Europees beleid zegt dat weer. Hè. Ja, jullie moeten ook zoveel nemen. Ja, Ariane, asielstop dus een van de belangrijke speerpunten. Staat er ook nog iets specifieks over Zeeland in de programma's? Nee, als je de plaatselijke BVNL-programma's bekijkt, dan zie je toch vooral veel algemeenheden. Maar ja, eerlijk is eerlijk, dat zie je ook bij andere programma's, andere partijen. Er wordt van alles beloofd, betere zorg, meer voorzieningen, zonder dat duidelijk wordt waar je dat dan van gaat betalen. Hè? En ja, nog even over die asielstop. Er is een spreidingswet. Het nieuwe kabinet Jette houdt eraan vast. En dat betekent dat gemeenten verplicht moeten meewerken aan de opvang van asielzoekers. En doen in je verkiezingsprogramma's alsof je dat tegen kan houden. Ja, dat is toch een beetje de kiezers een rad voor ogen draaien. Ariane, dankjewel. Het scheepvaartverkeer op de Westerschelde heeft last van Vlaamse vakbondsacties. De staking begon in de verkeerscentrales van Zeebrugge en bij Antwerpen. De medewerkers protesteren tegen de Belgische pensioenhervormingen.
Hoewel de staking door een rechter is beëindigd, zijn de gevolgen groot. Op den duur lagen een kleine 100 schepen te wachten om te mogen vertrekken uit een haven of er juist naartoe te kunnen. De gevolgen zijn ook te merken in de havens van Noord Seaport, maar zijn minder groot dan in die van Antwerpen. En ze baalden er stevig van bij de stoomtrein Goes-Borselen, toen eind vorig jaar hun dieseltrein beschadigd raakte na een aanrijding. Het deed ook pijn omdat de stichting de wagen zelf had gebouwd. Maar nu, 3 maanden later, schittert de wagen weer in alle glorie. Zo zag het eruit in december, toen de trein tot stilstand kwam tegen een tractor. De schade aan wagon C909 was een flinke lijst. De schroefdraad die was kapot, de nieuwe koppeling op. Deze slang was weg, deze handgreep is vernieuwd. De treeplank met alle ophangbeugels, veerophanging en de geleiding van de wielen. Deze wand zat plaatschade, dus had hier een deuk. Dus dit paneel is helemaal gerepareerd en helemaal opnieuw gespoten. Het moet een duur geintje zijn geweest, of niet? Om eerlijk te zijn weet ik niet wat het gekost heeft. Dat wordt via tussen de verzekeraars afgehandeld. Maar dat zal inderdaad niet goedkoop zijn geweest, want daar hebben toch een paar professionele bedrijven de nodige uurtjes aan besteed om dat weer in orde te krijgen. Het seizoen start op eerste paasdag, dat is op 5 april. En dan staan deze dieseltreinen samen met onze stoomtreinen meteen ingeroosterd. Dus dat is de eerste publieke optreden voor deze treinen. En dan kan wagon C909 net als deze trein weer gaan schitteren in volle glorie. Vanmorgen was het niet veel soeps met bewolking en regen, maar vanmiddag werd alles beter. Met volop zon en maximaal 12 graden. Morgen zetten we die vrolijkheid lekker door met wel iets meer bewolking en wind in de loop van de dag. De dagen erna neemt de wisselvalligheid weer toe en is het onder de 10 graden. Ja, en als we het dan toch niet van het weer moeten hebben de komende dagen, dan maar van andere imposante beelden. Zo werd in de haven van Vlissingen vandaag een gigantische constructie op transport gezet. En dan heb ik het over deze jacket, een grote fundering op zee voor bijvoorbeeld windmolenparken. Het bouwwerk is 54 meter hoog en weegt bijna 3500 ton. En vandaag werd het gevaarte, dat een beetje op de Eiffeltoren lijkt, op het schip gereden. Het is van staal gemaakt. Alleen de Eiffeltoren staat in Parijs en deze komt op de zeebodem te staan. Ja, het is de onderkant van een groot stopcontact wat op zee komt. En daar worden alle windmolens van een windmolenpark op aangesloten. Waarna er 1 grote kabel naar land gaat om huishoudens van elektriciteit te voorzien. En het bouwwerk vertrekt volgende week richting Engeland om daar op zijn definitieve plek te worden gezet. Ja, en ik ga mezelf nu ook op een plekje zetten. Want dit is het einde van Zeeland Nu voor vandaag. Een hele fijne avond. Graag tot morgen.